Hoi jongens, leuk dat jullie weer kijken naar helaas de allerlaatste video. En we gaan weer een muziekinstrument maken voor het buitenconcert. En vandaag gaan we de moeilijkste maken van allemaal. Shaker. Precies. Oké, wat heb je hiervoor nodig? Je hebt... Ja, bierdopjes nodig. Ja, bierdopjes nodig. Of van... Ja, frisdrank. Van frisdrank. Of nou ja, kijk maar wat je in huis hebt. En... We hebben iets grotere, maar je eet denk ik nu wel met de warme weer heel veel ijsjes, waterijsjes, iets op een stokje, bewaarde stokjes. En het stokje kan je gebruiken als eigenlijk handvat voor de shaker. Dan hebben we ook nog ijzerdraad nodig. Hier. Oh, die had ik verstopt. De ijzerdraad. Als je ijzerdraad gebruikt, een tangetje om het draad door te knippen. Dan hebben we een spijker nodig en een hamer. En... Vraag hierbij om dit instrument te maken de hulp van papa of mama of opa, oma of de oppas. Bijzaak, wat we nog even dachten, als gaat de tafel misschien kapot. Wij hebben een stukje hout gepakt, maar anders kan ik nog de broodplank pakken of iets anders. Anders gaat de tafel kapot met wat we daarmee gaan doen. Of je zet hem op de grond, kan ook. Dat kan ook altijd nog, ja. Nou, dan gaan we eigenlijk beginnen met het... Met het moeilijkste. Het moeilijkste van allemaal, en dat is eigenlijk om een gaatje te maken in de dopjes. Je legt het dopje op je broodplank, op je hout, op de grond. Pak je de spijker. En vraag hier eventjes wel de hulp van je ouders bij. We hebben nu in 10 dopjes hebben we gaatjes gemaakt. En dan gaan we naar stap 2. Je pakt het ijzerdraad. En je haalt er wat vanaf. En bedenk nog, je moet er nog een stukje bij. Want we moeten het nog om het stokje heen draaien. Pak je tang. En... Hoppa. In tweeën. Knip hem af. Oppas voor je ogen met dit ijzerdraad. En zoals we al zeiden, vraag anders even de hulp van je ouders. Nou, dan gaan we als eerste... Gaan we eventjes om het stokje heen wikkelen. Zodat hij er niet vanaf kan vallen. Nou, als je dat hebt gedaan... Plak je er een plakbandje op. Want dan kan hij er niet meer afvallen. Nee, en dan is het harde puntje ook weg. Dan kan je je niet meer daaraan openhalen. Dan doen we de bierdopjes eromheen. En je kan het hier al een beetje zien. De bierdopjes zitten allemaal de andere kant op. Dus de ene zit met de opening naar links. En de andere zit met de opening naar rechts. Dan hebben we nu alle bierdopjes en flessendopjes hebben we eromheen gedaan. En dan doe je het uiteinde van het ijzerdraad. Draai je weer om het stokje heen. Zodat hij dicht is en de dopjes er niet af kunnen vallen. Nou, dan doe je hier weer een plakbandje mee, ook even voor de veiligheid. En zodat het ook niet af kan vallen. En dan heb je een shaker. Ja. En, ja, je kan hem uiteindelijk nog kan je hem gaan versieren met een thee. Maar als je een ijsstokje hebt, kan je hem natuurlijk ook nog met stiften of met potloden. Of je kan je naam erop schrijven. Maar eigenlijk vinden wij hem wel zo leuk, want onze dopjes zijn heel erg gekleurd. En dan is hij af. Bedankt voor het kijken. En dit is alweer de laatste. Ja. En we zien jullie de 15e bij ons concert op het parkeerterrein bij de Merel. Aan de Willem de Waalstraat. En je kan altijd nog opgeven via info@onsgenoegenrokanje.nl. En dan zien we jou daar. Tot ziens. Doei. Leuk.